Een ernstige zaak bij een zorgcentrum op Tholen. Een medewerker is daar op staande voet ontslagen. De medewerker zou zich seksueel grensoverschrijdend hebben gedragen tegenover bewoners. En verder in deze Zeeland nu. Tuinen zakken weg in watergang. En voorzieningen verdwijnen, maar is dat een probleem? Goedenavond. De zorgmedewerker uit Sint-Anneland, die vorige maand werd beschuldigd van seksueel grensoverschrijdend gedrag, is op staande voet ontslagen. Het wordt niet bekendgemaakt hoeveel bewoners van zorgwooncomplex De Schutse Zorg het slachtoffer zouden zijn. Wel zeker is dat iedereen enorm is aangeslagen. Het was een harde klap voor De Schutse Zorg. Uit een onderzoek blijkt dat een medewerker zich seksueel ongepast heeft gedragen. En dat betekent dat de veiligheid van een hoop bewoners ter discussie staat. Want het ouderentehuis telt 84 appartementen die momenteel allemaal bewoond zijn door kwetsbare mensen. En die biedt je een veilige omgeving. En als dat dan niet gewaarborgd kan worden, dan doet dat iets met je. Een paar weken geleden kreeg het bestuur een verontrustende melding. Er is sprake van seksueel grensoverschrijdend gedrag door één van de zorgmedewerkers. Er werd een onderzoek gestart en inmiddels is die medewerker ontslagen. En de grote vraag is natuurlijk, wat is er precies gebeurd? Maar daar willen ze hier nog niet veel over kwijt. Over de inhoud van het onderzoek kan ik niks vertellen. En we wachten nu op de aanbevelingen van de commissie. Want dat is ook vooral waarom er een onderzoek gedaan wordt door een externe. Dat er een onderzoekscommissie ook kan komen met een rapport met aanbevelingen. Hoe we in de toekomst nog scherper kunnen zijn om dit te alle tijden te voorkomen. Het enige wat met zekerheid gezegd kan worden is dat er sprake is geweest van seksueel grensoverschrijdend gedrag. Hoe lang de medewerker er werkte, hoeveel mensen er zijn lastiggevallen en op welke manier wordt vooralsnog niet naar buiten gebracht. Deze medewerker is bij ons nu ontslagen. En ik ga er niet vanuit dat er nog meer gevallen spelen. Integendeel, we kennen hier elkaar, we werken samen. Collega's vertrouwen elkaar en dat is een heel groot goed en daar blijf ik ook op bouwen. Het bestuur wacht het onderzoeksrapport af. En dan wordt besloten of er tegen de medewerker aangifte wordt gedaan. Vrijwel alle oppositiepartijen in de Middelburgse gemeenteraad stellen vragen aan het college over het ontslag van de gemeentesecretaris, de hoogste ambtenaar in Middelburg. Het college van burgemeester en wethouders wil van gemeentesecretaris Aart van den Brink af, nadat er tussen hem en het college spanningen waren ontstaan over een reorganisatie en de inzet van ambtenaren. De kantonrechter heeft gisteren geoordeeld dat de gemeente Middelburg tot ruim 6 ton schadevergoeding moet gaan betalen, omdat er sprake is van ernstig verwijtbaar handelen tegen Van den Brink, die al 18 jaar gemeentesecretaris is in Middelburg en altijd goede beoordelingen kreeg. De fracties willen onder meer opheldering over die spanningen tussen het college en het Middelburgse ambtenarenkorps, het ontslag zonder dossier en ook over de financiële schade voor de gemeente. Het Zeeuws-Vlaamse landschap kleurt deze week legergroen. We zijn bezig met een oefening waarbij we het verdedigend gevecht aan het trainen zijn. De denkbeeldige vijand moet verslagen worden en het gebied tussen Terneuzen en Hoek leent zich daar perfect voor. Een gemiddeld militair oefenterrein is vrij dicht bebost gebied. Dat is niet per se de locatie waar wij effectief kunnen trainen. En een provincie zoals Zeeland, waarbij je best wel grote open vlaktes hebt, biedt daar juist uiteindelijk meer gelegenheid voor. Het hele gebied is oefenterrein, dus misschien ook wel uw eigen plek. Nou, daar zijn we heel erg bij gebaat dan wel geholpen als mensen daarvoor openstaan en ze daar ook in willen ondersteunen. Dus het kan zomaar zijn dat je ineens een militair in je tuin hebt zitten? Maar het kan inderdaad zomaar zijn dat je daarvoor benaderd wordt en dat je misschien een militair op logeren hebt, om het zo even te noemen. Een aantal bewoners van de Vlissingse wijk Rozenburg is het slachtoffer van een ruzie tussen enerzijds waterschap Scheldestromen en anderzijds de gemeente Vlissingen. Terwijl de beide overheden naar elkaar wijzen, breken de achtertuintjes van de bewoners steeds verder af. Ja, hier is het probleem. Dit is de kade die helemaal uit zijn voegen gaat vanaf dit punt. En zo die kant op ook helemaal kapot is. En de gevolgen voor de tuin zie je hier. Die is helemaal die was helemaal plat en die is helemaal schuin naar beneden. Helemaal weggezakt. De kadewand is eigendom van het waterschap Scheldestromen. En logica schrijft dan voor
dat hij ook voor het onderhoud zou moeten zorgen. Maar het waterschap en de gemeente Vlissingen maken ruzie over de kosten van het onderhoud in het gebied van de gemeente. Het waterschap zegt, de gemeente wil met ons geen brede overeenkomst sluiten in de samenwerking. En zolang de gemeente dat niet wil, gaan wij ook niet met ze in gesprek, waarover dan ook. Scheldestromen heeft met alle gemeenten in Zeeland een afspraak over die kosten, maar niet met Vlissingen. En dus neemt niemand de verantwoordelijkheid voor de ellende van Inge en haar buren. Ze wijzen naar elkaar. En voor ons natuurlijk het probleem dat dit niet ons eigendom is. Dus we kunnen alleen maar kijken hoe het erger wordt. Ja, je bent machteloos eigenlijk, hè? Ja, wat ik net zeg, je kan niks doen. En je maakt je zorgen over welke verzakkingen er nog meer komen. Verderop ook in de tuin, richting het huis. Niet alleen hier zijn mensen de dupe van de ruzie tussen het waterschap en de gemeente Vlissingen. Een stukje verder, aan de Schuitvaartgracht, zitten bewoners al jarenlang in de stank, omdat de beide overheden er niet uitkomen wie wat moet betalen voor het onderhoud. En net als in de Schuitvaartgracht wordt de situatie hier in Rozenburg er niet beter op. Het waterschap schat dat de reparatie van de wand nu enkele tienduizenden euro's kost, maar dat het kan oplopen tot 150.000 of meer. Het wordt steeds duurder, de schade wordt groter en uiteindelijk wordt het op de burger verhaald. Jullie hebben ook aangeboden van nou laat ons het dan maar opknappen. Ja, daar hebben we het wel over gehad, maar dat mag niet. We hadden graag aan de bestuurders 1 op 1 in een interview gevraagd waarom het oplossen van deze problemen ondergeschikt lijkt aan de ruzie tussen de beide overheden. Maar en de gemeente Vlissingen en het waterschap beperken zich tot een schriftelijke reactie. Ja, dat is natuurlijk ook niet zo netjes, want dat wil ook zeggen dat ze natuurlijk eigenlijk geen beter verhaal hebben dan wat we net zeggen. Hoewel Vlissingen in een reactie laat weten dat men ervan uitgaat eruit te komen, lijkt het waterschap vast te willen houden aan de afspraken zoals die waren. Gezien dat de kosten voor de aanpak van de kademuren alleen maar oplopen op deze manier, schiet niemand daar iets mee op. De bewoners van Rozenburg en rond de Schuitvaartgracht al helemaal niet. Trouwen in het oude stadhuis van Middelburg, een populaire locatie, is een tijdje niet mogelijk. Want over een aantal maanden gaat het stadhuis voor een heel jaar in de steigers voor een grondige renovatie. En ook zal er dan veel herrie zijn door de renovatie. Er hoeven geen bruiloften te worden gecanceld, want bruidsparen die hoorden al eerder dat er een jaar niet getrouwd kan worden op het historische stadhuis. Als alternatieve trouwlocatie denkt de gemeente aan de Kloveniersdoelen. Maar daar moet de gemeenteraad nog over beslissen. In ongeveer de helft van alle dorpen is de afgelopen 5 jaar de bereikbaarheid van noodzakelijke voorzieningen, zoals de huisarts, basisschool of supermarkt, verslechterd. Dat blijkt uit een analyse van CBS-data door de regionale omroepen. Voorzieningen sterven dus langzaam uit en dat ligt ook een beetje aan onszelf. In de basis zie je dat in veel dorpen voorzieningen zijn, winkels, dorpshuizen, sportfuncties. Maar dat zeg maar, de gedragenheid van die voorzieningen, dat die onder druk staat. En dat heeft te maken met ons eigen gedrag. Maken we gebruik van? Nee is vaak het antwoord, waardoor de belangrijk geachte dorpssuper de deuren moet sluiten. Het is volgens de vereniging daarom romantisch gedacht om vast te houden aan een ideaal beeld van een dorp vol met voorzieningen. Ik denk dat we af moeten van de illusie van het complete dorp. Dat binnen de grenzen van het dorp altijd alles aanwezig is. Dat is financieel, maar ook maatschappelijk moeilijk houdbaar. Dus we moeten accepteren dat we voor sommige functies, dat we daarvoor, zeker hier, in de auto moeten stappen of op de fiets moeten springen. Volgens de Zeeuwse Vereniging van Kleine Kernen is er dus vrij weinig aan te doen om te voorkomen dat voorzieningen uit een dorp verdwijnen. Maar ja, wat moet je dan doen om te voorkomen dat je dorp niet meer is dan een verzameling huizen? De kracht zou moeten zitten in het aanwezig zijn van ontmoetingsfuncties. Of dat nou een dorpshuis is, een winkel, een school. Want daar komen op een natuurlijke manier mensen en ook contacten bij elkaar. Neem bijvoorbeeld Stavenisse. Veel voorzieningen zijn er niet, maar de dingen die er wel zijn worden gewaardeerd en volop gebruikt. We hebben eigenlijk gewoon hier alles. Ik weet niet wat we allemaal niet missen. We hebben natuurlijk iedere week nog een weekmarkt. Dus die hebben allemaal toch denk ik een leuke boterham, anders kom je nooit meer terug. Ook de supermarkt wordt gewaardeerd. Nou, mijns inziens is het mooi, moet je een supermarkt hebben. Want zonder supermarkt, ja, dan is het een dode boel. Overal vragen je voor, ja, je bent de speel van het dorp soort.
Je bent eigenlijk een veredeld buurthuis. Eigenlijk wel, ja. Maar ja, het bevalt wel, dat is wel leuk. Volgens de Vereniging van Zeeuwse Kleine Kernen is het belangrijk dat mensen niet alleen naar de supermarkt gaan voor een vergeten pak suiker. Je wilt wel kopen bij de buurtsuper als die op loop- of kijkafstand is. Tegelijkertijd de prijzen die ook gevraagd moeten worden om de exploitatie van zo'n winkel rondgedraaid te krijgen, ja, die legitimeren niet dat je daar je weekboodschappen komt doen. Dus wat dat betreft, het is niet onloyaal als je daar geen boodschappen doet. Maar tegelijkertijd voor een vergeten boodschap is het dan wel weer logisch. En hier heeft de supermarkt ook een dusdanige schaal dat je kunt zeggen van ja, ik kan daar mijn weekboodschappen doen. Wat maakt dat inwoners er niet aan moeten denken hun geliefde dorp te verlaten. Ja, dit is je roots en hier woon je en waarom zou ik hier vandaan gaan? En jaren geleden reed er tijdens carnaval een leutbus tussen Tholen en Berg op Zoom. Maar onder meer vanwege wat vechtpartijen en vernielingen is die dienst gestopt. Maar nu ligt er een initiatief om de leutbus weer in ere te herstellen. Hier zou die dan moeten vertrekken. Een bus die feestvierders van Tholen naar het Krabbegat, oftewel Bergen op Zoom, brengt tijdens de carnavalsdagen. Het is een idee van Christian Taalman. Hij is een Facebookpagina gestart met inmiddels meer dan 100 leden. Ja, ze reageren van, oh, dan hoeven we niet meer te fietsen. Ik heb ook reacties van ouders gehad van, oh, dat is wel fijn, want dan hoeven we niet meer om 2 uur 's nachts ons bed uit om mijn zoon of mijn kind op te halen. Maar de grootste beweegreden voor de carnavalsbus, in de volksmond dus leutbus genoemd, is de veiligheid van de carnavalsvierders. De Tolseweg, die is aardig donker. En je wil voorkomen dat mensen toch met alcohol achter het stuur, toch achter het stuur kruipen. De VVD op Tholen heeft al beloofd 1 avond voor een leutbus te zorgen. Maar voor de rest van de carnavalsavonden is het vervoer vooralsnog dus de taxi of de fiets. Een heerlijke dag met een winters zonnetje. De temperaturen liepen op sommige plekken aan de kust wel op tot 11 graden vandaag. Morgen wordt het een stukje kouder, maar dan ook regen. En hoewel de temperaturen richting het weekend weer omhoog kruipen, blijft het regenachtig. En we zijn er bij Omroep Zeeland ook op de radio, onze site en social media. Zo zijn we op Facebook op zoek naar foto's van bruidsparen op de trappen van dat stadhuis in Middelburg, dat dus nu gerenoveerd gaat worden. En tot zover deze Zeeland Nu van deze woensdag. Nog een fijne avond en tot morgen.